René Lambeau. René Lambeau. De René Lambeau. René Lambeau. De René Lambeau. Ik ben René, oprichter van porterené.nl. René Lambeau hier, die weet alles over sparen en geeft ons tips wat we het beste kunnen doen. En bedrijven staan in de rij om met haar samen te werken. Hoe kan je nou zoveel mogelijk besparen? Ik zou eerst eens even de spaarrekening checken. Wat staat daar nou op? Omdat je geld dan kan gaan gebruiken voor dingen waar je echt gelukkig en blij van wordt. Kom ons vooral volgen op Instagram, zou ik zeggen. Porterené.